Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en daar gewoon voor weer. Jongens, vrijdagmiddag 4 voor. En vandaag gaan we het hebben over... Daten. Vrijdag is er weer zoiets, hè? We hebben een date, hè? Ja? Date night, girlies. BFF's. We hebben binnenkort wel een date. Ja. Ik vind gewoon 22 november. Ongeveer nou. Super. Ja, dat is leuk, ja. Maar jij Met gaat de eerst volle. nog pedalen. Pedalen, ja. Ja, ik moet op vrijdag gewoon werken, dus ik kan niet met helaas. Ja, jongens, daten. Heb je vaak gedate? Of heb je dateervaring? Ik heb niet echt... Ik denk dat ik, als ik nu zou moeten gaan daten, dat ik echt met de handen in mijn haar zou zitten. Ik zou niet weten wat ik met de handen was. Ja, die heb je gewoon. Oh, nee. Nee, zo is het even nee, ik zou het echt niet maar heb je dan moeite met een vraag te stellen of te luisteren? Of nee, ik denk als het daar eenmaal zou zitten, tot het wel los zou branden. Maar ik ben nooit zo'n dater geweest. En, nee. Dater Koblenz, hè, voor je voor je. Ja, dater Koblenz. God. Ja, leuk, ja. Nee, ik ken me toch niks. Nee. Ja. Maar die hebben zo al een eeuwigheid samen. Dus, Nou ja, jongens, bedankt voor het kijken. Wilt je meer van deze leuke podcasten? Nee, maar ja, daten. Ja. Je ziet soms wel als zo'n kuppeltje, zo'n beetje ongemekelijk. Ja, ik moet wel zeggen, ik vind dat lang levende liefde en zo. Als ik die dingen op TikTok binnen zie komen. Ik heb pas zo'n Satisfyer gekocht. Ja, die oude. Die oude. Werd ze nog... dat I ik kan je ook wel helpen, hè. Ja. En met de barbecue, tot als ik had even de barbecue, zit hij verantwoordelijk te helpen. Zo echt in de maan vragen of hij en die is er een kut aan het delen. Dus woep! Oh, wop, niet gezien. En die ene, we hebben geen bestek meer. En de boter is aan het koken, zit die vrouw dan. Oh, dan ga ik zo goed op. Maar heb je die gezien van Roy Leunissen, DJ Fiasco? Ja, die was wel top. Ja, ik vond dat we ook wat tenenkrommend. Dan ging daar Stef Eckel met jammer dan. Een kinderjongen wat ook in het zuiden, wat ook DJ is. Daar komen we, hè. Weet jij hoe dat aan moet zetten, Hans? Je vraagt aan een man of hij weet hoe een barbecue aan moet. Je hebt lef. Maar tot de ellebogen, alle oren weg. Maar dit wordt wel heel erg gemonteerd, hè? Ja, maar woep. Weet het haar op de arm weg. Zo'n pony is gewoon gone. Gewoon lopen. Maar dat is, ik kijk die programma's niet, maar ik vind die dingen wel gewoon heerlijk om te kijken. Ik doe het ook niet, maar zelfs zo'n vaartjes wel voorbij komen, ja. Wat? Sorry. Ja. Maar om terug te komen op die jongens en kennen die kind ze mars. Ja. Die stond en daar. Een vriend. Nee, jij kent die ook. Roy Leunissen, DJ Fiasco. Op dunne vriend. Een vriend. Ja. En dan gaat dat dus daar, ja, wat is het aan het dagelijks leven? Ja, ik ben dishjockey. En dan, dan anders gaat huren. Ja, en dan weet dat volgens mij de controller of zo, weet je, doen we in de pijn die controller. En dan staat er daar super ongemekelijk. Echt iemand nu al weer bijna lachen als ik dan denk. En dan zuist Stef Eckel met jammer dan. Ja, dan denk ik, wat voor nummers kiezen ze goed? En dan op zo'n moment, ja, dan duidt erop play. Eerst een pak op de cue, ook al helemaal uit het ritme. En dan gaat hij met dat mixen en dat loopt helemaal in de sop. Is ook vuil gegaan, hè? Ja. En dan zie je die vrouw, let ze zeggen, ja, ik vond het eigenlijk echt heel slecht. En denk dan ga ik helemaal kapot van. Dat vind ik echt heerlijk. En ik vind Roy is echt een topper van de gast. Leuke kerel, ja. Maar als ze dan dat zuus, ja, dat is tenen krommend. En dan is het weer maar wie ze doen lui dat? Wie ze gaan ze dan met een controle staan? Nee, maar niet alleen om te daten, maar dat is natuurlijk ook wel een beetje om zelf machines te laten zien van goh. Ja, maar wie zo? Ik neem met een camera toen, dat ik zeg, ja, laat me zo door de tuin, zo langs de vijver af zo, en dan gaan we dat samen monteren. Ja, ik kan dat dan goed zeggen wat ze daar zijn. Ik zou zeggen, veel zou je misschien niet doen. Wie zou doen, als je doet Temptation, die eerste 2-3 seizoenen vroeger, die waren geweldig. En als ze nu loers, die doen alleen maar met exposure te pakken. Ja, juist. En dat is denk ik OnlyFans content te creëren, uiteindelijk. Wat vind je de grootste afknapper eigenlijk, voor vrouwen? Of mannen, kan natuurlijk ook. De grootste afknapper is een zwaardsteken. Ik moet zo zeggen, een zwaardsteken. Ja. Echt vreselijk. Echt gewoon. De mostig en de maas, de hoogste moeders moesten te zien, echt niet. Liefst wel. Tuurlijk, maar tuurlijk is het zo. Maar, nee, klopt, maar ik vind als je gewoon verzorgd bent, dat is met 7-0 voor. Ja. En alleen, ik had eerst de laatste opnames van de week op. En we kwamen een of andere zwaardhol in. Weet je wel, ik heb ze zo rond een uur of 12. Ik heb ze dan ergens in een loods of in een café. En op een gegeven moment hebben ze altijd wel aanspraak. Lui vragen van weet tot ze bus en of ze even een foto willen maken. Maar je hebt gezien dat een video, hè, ja.
En op een gegeven moment komt er zo'n meisje naar mij thuis. Zo. En die wou gaat vragen. En die had dus de ganse dag al... Ik denk gewoon zo'n bak aioli. Met stokbrood lopen te lepelen. Dat is ik denk als ik een aansteker aan had, dan was het gewoon ook weer de maan van de barbecue. Boef. Dus dan merk je gewoon de ganse dag in die aioli. Echt met een maag, dat heb ik nog niet. Dat wordt gewoon een kraan. Zo. En die... Maar dat kind is nog niet meer leuk tegen iemand doen. Dus die wimpelde meteen. Ik moest aan hem vragen. Zo. Dus die leeft zo naar Aleto. En ik zei, alleen gewoon dit in. En begint te praten. En ik zei, dit. Dus dat is gewoon meteen in die vellen voor de hagen. Zo. Dat was... maar dat dat kind is nog nog niet niet meer leuk doen tegen iemand. Nee, ik heb dat ook. Maar dat zijn inderdaad dingen wat zo vies, hè? Uit de mond stinkt, uit de mond ruiken. Het kennen, hè? Koffie of... Ja, we hebben nu ook allemaal lekker dingen. Maar dan nog. Koffie... Ken ze ook de een koken pakken. Nee, of water drinken. Ja. Dan krijg je ook diks op het terras. Dan krijg je een klein glaasje water op. Die achter die koffie aan te shutten. Niet voor niks, hè? Ik geloof dat is voor de koffie. Tot ze de koffie beter prijs. Ja, nee, maar goed. Dat ik ken nog andersom. Ja, snap ze? Of een spaar goed. Of dat ze gaat anders... Tuurlijk. Alsof van een eigen... Dus de proefs aan een eigen dingen. Zeker. Of ze een dode vogel hebt gegeten. Dat idee, zeg maar. Maar hier denken ze het wel een persoonlijk karaktereigenschap. Want iedereen vindt zwet vies. Iedereen vindt, als ze geen knoflook hebben gehad, vinden ze knoflook vies. Maar wat qua karakter? Ja, ik vind vrouwen zonder humor... Ja, ik moet sowieso wel humor hebben. Zien vreselijk. Ja. Vreselijk, vind ik vreselijk. Maar wie komt ze erachter of iemand geen humor dat heeft? met ze meteen. Is dat zo? Als een al meteen gewoon gaat leuk zit, dan denk ze, ja, die durft nu gewoon en dat is gewoon leuk. En dan gaat het... Ja. Humor is dus je snapt ook niks tot het gaat met Kim is geworden. Heeft Kim geen humor? Nee, jawel. Kim heeft wel heel erg humor. Ik moest meteen met te lachen. Ja. En dat verbindt aan. Ja. Meteen. Los van, tot ik wel gewoon leuk vond. En schoen en... Ja. Dat is wel zo. Wat ik toen straks zei, wie gisteravond over een bed lagen. Het zou er gaat muziek op staan. Welke Barry White. Dat is ook, nee. Ja. Yes sir, I can boogie. Yes sir. Met dat buikje. Maar nee, maar dat zien we al dingen. Dat is ook humor. Weet je? Dat ze dan op een gegeven moment... door bepaalde muziek, dat mensen op een gegeven moment zeggen, jongen, ik heb stiekem opgezet, die daar gewoon in een soort Polonaise in bed ligt, omdat ik toevallig een verkeerd playlistje of een verkeerd nummer in mijn wachtrij heb gezet. En je dat als je naar bed gaat, de Polonaise? Nee, ik verstond sowieso op met muziek. Dus smorgens gaat automatisch de radio aan. Smorgens midden voor. Nee, maar dat is s'avonds. En af en toe over s'avonds zetten we gewoon lekker muziek schrappen. Lig een beetje aan de setting. Aan de setting, aan de vibe. Nee, ik heb niet speciaal een playlist. Dat ligt maar zo aan. Soms, ik ben heel erg ook van de luisterliedjes. Dat zou leuk misschien niet zeggen, maar ik ben wel echt van de nummers met inhoud en met rustige nummers, muzikale dingen. En ik vind het ook echt wel lekker... om gewoon lekker te luisteren. Alleen, Melissa hield er niet altijd even veel van. Dus ja, moet altijd met je kijken. Goh, wat is leuk om op te zetten, om ook in slaap te vallen. Maar wat karaktereigenschappen? Wat is echt een afknappen? Wat denk ze echt? Dat vind ik... Ja, geen humor, oké. Als iemand alleen maar aan de ik-vorm spreekt. Een beetje zo'n attitude. Gewoon niet zo van. Een beetje in de air. Ik. En daar hou ik echt totaal niet van. Daar hebben we toevallig wat straks over gehad. Ja. En... Dan moet je wel gewoon een beetje sowieso inhoud inzetten. En niet alleen maar over spreken wie groot ze zelf is. Ja. Dat is ook wel een goede kratische. Is dat gewoon die kind verplaatsen naar een andere persoon. En daar even iets met praten. Maar mannen hebben dat, tenminste, als ik naar mezelf keek, ik heb dat wel moeten leren. Ja, tuurlijk. Een vraag te stellen en moeten luisteren. Want mannen hebben dat van zichzelf eigenlijk helemaal niet. En dan is al oren na werken toe samen. En dan, ik heb niet eens gevraagd wie het vandaag op werk was. Ja, dat moest inderdaad leren. Ja, precies. Ja. Oké, en wat... Vooral inderdaad af en toe luisteren. Ja, dat is inderdaad wel een dingetje. Kinderen maar luisteren. Dat is moeilijk, ja. Of hebben we goed selectief gehuurd. Ik denk dat een karaktereigenschap is van een persoon. Van gewoon de mens. Die praten altijd ieder over zichzelf dan tot ze luisteren. Ja. Want dan moesten ze eigenlijk loeren als ze... Wat weet ze eigenlijk van elkaar? Ja. De wet van heel veel lui gewoon eigenlijk helemaal geen kut. Maar stel je voor, we hebben dat over daten, hè? Maar stel je voor, hè, op de een of andere manier stopt die relatie, kinderen. Wie zou ze dezelfde in een date voorstellen als ze nu opnieuw ging daten? Voorlopig niet. Nee, maar stel je voor, dan moest ik voorstellen. Wat zou ze doen? Ik zou geen idee. Gist met iemand op het terras zitten, gist met iemand bolen. Ik noem maar even gaat. Vingerverven.
Vingerverven. Bolen hebben ze meteen drie vingers, wat ze meteen op de eerste date. Wat Philip Geuvels zei. Huh? Wat ze niet geïnitieerd van... Ik denk dat ze verteld dat ik nog wel kinderen heb. Ik heb vaak het van bij. Dat is mooi zit. Wil ze vanavond lekker thuis blijven? Of samen een film kijken? Of wil ze gaan bowlen? En zit dat, ik heb echt geen zin om de hele avond met mijn handen ergens in te dabbelen. Boe andere mannen in hebben gezeten. Zo'n zwet en ding. Kom voor gaan bowlen. Leuk. Ja. Maar, nee, klopt. Maar ja, ik zou niet... Ja, Zo echt ik niet denk wat toch niet ze zoveel moeten na eigenlijk. Nee, oké. Maar wat... Nee, maar dus daarom zou ik niet doen. Maar Ja, dit is een goede karakter. Wat vindt ze zich echt? Dat ze echt denkt van, ja, als een vrouw dat deed... Nou, wat ik zeg, een beetje... Ik hou niet van die Ja. air, weet je wel. Dat heb ik veel mijn gevoel zelf. Dus je echt qua mens boven dich veulen of gaat... Ja. Ja. Nee, het is, en ik vind heel snel al heel veel leuk en heel veel je denkt, oh ja, het is een beetje Ik ben ook meegaand, ja. Ja, Dat was wel, ik denk dat een persoon moesten met Weerwils ook wel meegaan ontzien in die Allemaal karakter. luisteren. Ja, nee, dan moet dat is wisselwerken. Nee, ja, meegaan, maar weet je, dus aan de andere kant, daar is wel kijken. We hebben alle drie een druk bestonden, heen neven, veel weg, nog, bladibla. Ja, degene die toezet, moet het allemaal leuk vinden. Ja. En Vinden ze niet? Nee, dat niet. Nee, oké, dat is geen anders. Ja, niet altijd. Sorry, ik was het bekend pakken. Maar nee, natuurlijk vinden ze dat niet altijd, maar daarom is de andere titel even ook belangrijk. En dit vult ze elkaar aan. Kijk, als ze twee keer de tweede dezelfde is, en hebben ze al twee nuts toes. Hebben ze, toch? Klopt. Denk ik. En weet je wat ik ook zo lui wat zo zwoer op de hals zien? Als zo zwoer tot meteen een negatieve... tot de leven. En zo lui wat hoe ze slaaptabletten van maken van die en zweet. Dat is eigenlijk denk ze, kom op jongen. Even peper in de reden. Hoppakee, even gas geven. Ja, dat is vermogen van voeten komen. Maar dat zien diezelfde lui wat ze zo op de hals zijn, wat ook van alles op Facebook zetten. Met die raadsels wetsen. Ik vandaag in het ziekenhuis, maar vraag me niet zo. Ja, ik wil het dan niet even hebben. Ja. Of wie niet tot de persoon die en dan gaan ze zo'n ganse quote. Wat verdedigen al ik zo aan de app hè? Toch is dat wel aan de hele wet dan meteen nog weet je vergeet. Ik denk dat knip ze al de roet alleen in het stukje getagd. Oh, dat is weer. Ik heb nog geen geprint screen. Laat ik daar even zien. Laat even zien. Nee, laat ik nu niet zien. Maar dan, ik heb nu een beeld. Ja, maar heerlijk. En dan kunnen we iemand zoeken met zijn quote op Facebook en dan veert wie hebben we dat een paar en ik heb een andere app ook nog wel een paar en dan kan ik echt helemaal kapot hem gewoon. Zoveel lui kunnen matchen. Dus wat zie je al wat bij de anderen zou kunnen passen? Zoals je daar iemand anders op kunnen... Ik denk toch dat te weinig lui heel goed verkennen. Oké. Maar daar had ze het zo over. Hè? Ik vond dat wel een goeie. Die zegt van, ik denk dat de kent heel veel lui, maar eigenlijk kent ze lui helemaal niet. Nee. En wat ik zelf van merk, is dat heel vaak gevraagd werd van, alles goed. En dan loopt ze weg, want ja, alles is goed. Ik was net zo ergens. En er kwam iemand naar mij toe en zei, ik heb het klaar niet gezien, wie is het? Dus ik zei niks klagen, weet je wel. Ik vind prima allemaal. En met die. En die persoon dacht, echt kut man. Ik heb echt een kutperiode. En er zijn maar heel weinig lui die dat ook durven te zeggen. En gewoon zeggen. Maar tot die persoon wel zo af. Ik vind het wel fijn dat gewoon even bij die... Ja, zit ik zacht tegen de dag van, ik kijk dat even gewoon fijn bij die, tot het teamprobleem wordt, zeg maar. Nee, maar ik ken dat heel goed in veld. Maar ik vind het fijn als iemand zijn verhaal dan zo kwijt kent. Maar wel iemand wat ze dacht van, de kinder bij me kwijt. Of kan dat... oké. Dus dat was wel gewoon een vriend. Maar iemand... Nee, want ik heb die persoon al heel lang niet meer gezien. Maar dat kwam zo uit niks eigenlijk. En totaal onverwachts. Maar het is... je weet nog eens vroeger bij... volgens mij Theo Maassen, die zag dat toen eens... Van ik loop in de stad en dan komt ze lui tegen. Alles goed. Er is nooit iemand die naast je komt te rennen tijdens het fietsen en zegt, eigenlijk gaat het niet zo goed. Dat is al dat idee. Zo'n hele stomme vraag eigenlijk. Hè? Ja, eigenlijk wel. Ja. En wie is het alles goed? Dat. Eigenlijk moest ze stoppen bij wie is het. Ja. En? Ja. Dat idee eigenlijk. Dat of niks zeggen. Echt Limburg zeggen. Ja, dat doen we aan. Ja. Zo voor... Schottelantenne. Een schottelantenne. Zo diep is hè, trouwens. Dat maakt niet uit, hè? Het eigenlijk altijd die dingen toe, die keertjes, hè? Ik ben er van Marvin. Lui die lang voor de spiegel staan. Nee, flauwekel. Wat is voor jou de perfecte eerste date? Dat was dus gehad, hè? Wat is volgens... Als iemand tegen dich zegt... Ik neem dich met vanmiddag. Ja? Of vanavond. Hoe hoop je dan op? Nou, ik denk dat ik dan wel gewoon lekker in een los... wie zeg ik dat? Een beetje een... Sauna?
Nee, gewoon lekker in een barretje zo. Ja. Lekker zo. En dan, dan zo weer van nu zitten eigenlijk. En dan zo een beetje zo. Ik vind het gewoon gezellig. Gaat drinken, gaat luid Dus, omheen. ja. Dat eigenlijk. Gaat rumoer om de geen. Gaat laagdrempelig. Weet je trouwens, even leuk hebben al. Weet je nog wat je op je eerste date met je huidige vrouw gedaan hebt? Ja. Ja, ik denk het, ja. Is dat voor deze podcast los van dat bestemd? je iemand de hand getrokken hebt. Hè? Maar ik bedoel gewoon echt wat je gedaan hebt. Zo. Nee, dat weet ik niet meer. dat weet ik niet. Nee, dat gaat niet meer. Jawel. Ja, ik denk... Heb je er nog wat aan zeuren? Of niet? Nou, Ik denk de echte eerste date van ons, dat is niet zozeer... we werkten al samen. Allebei vrijgezel. Dus ja, zozeer hadden we niet veel te verletten. Maar of dat echt een stijl van eerste date is... Hoe werk je dat gedaan? In de feestfabriek. De feestwerk. En ik had toen... volgens mij was dat het halfvaste weekend. Ik heb me vergist, maar volgens mij was het halfvaste weekend. Waarbij Van Bommel was undercover. En die zouden met een collega naar touw gaan. En dan had ik aan haar gevraagd de dag van tevoren. Ik zeg, goh, komst ook? Ja, en dat was best vroeg. Want we hadden op zaterdag allemaal gewerkt. Want dat was dat 6 uur open toen dat tijd. Ja. En toen is hij ook aan het touw gekomen. Dus ja, is dat de echte eerste date is. We zien ook eens genoeg eten. Voor Friedhof. Volgens mij Friedhof, ja. Maar ja, wat is dat? Ja, dat is dan de eerste date. Ja, ik denk dat het bij Van Bommel was. Met halfvaste. Ja, ik vind het zo leuk. Dat zou zo even wat ik denk. Zo een keer. 17 en 18 jaar waar ik me niet. En gewoon boete. Een boete spelen? Ja, achter dat elektriciteitshuis. Daar ja. Nee, ja, daar, dus hadden ze even... Ik was kraankwarig. En zie label weken achter me gaan. En toen dacht ik, ja, kom maar even boete snel. Ik ga maar even met de hond. Nee, dat was heel leuk. En dat klikte meteen. Dus dat was wel heel leuk. Ja, nice. Zus, de rest is history. De rest is history. Wie had dat gedacht, ja. En verwerkte bij, of ik deed stage bij een bedrijf. Met Rommedoeken trouwens. Met de lekkere gakbelkjes. En zij deed daar werken. Maar we werkten nu samen. Dus dat was een beetje de connectie. Mannen moeten altijd de eerste date betalen. Is stelling 2. Tuurlijk. Ja, ik denk dat ze dat wel zeker. Eigen... Maar of gewoon niet een eigen wel des. Ik denk als dat als man zijn en niet des. En een vrouw ook denkt van ja. Of een vrouw denkt, ja, ik kan echt wel... heel veel vrouwen denken nu tegenwoordig van... Ja, dan verwachten ze dat we gaan terug. En dan... date hoeft dat toch niet? Maar zo ik heb dat ook, hè. Je betaalt. Maar zo zou dan ieder zeggen van... ik betaal wel, of had ze er andere gedachten over? Nou, ik zou toen zou ik gewoon opstaan en betalen. Want dan denken ze van, nou, dit is wel gewoon wie het huurt. Of eerst betalen en dan opstaan? Nee, ik zou inderdaad doen. Zeg ik maar even de wc en dan betalen. En dan kom je het rekeningsbetaal. Ja, oké, dat. Zo. Tuurlijk. Hier bij de eerste date. Hallo. Ja, dat was wel de maas wel van de oude stempel zien. En als zie je niet kunnen accepteren... Maar jij hebt dat nu zo over, ik heb daar geen date. Maar als je zegt, nee, ik wil wel betalen. Ja, dan betaalt ze de volgende date. Maar nu heb je het over, hè. Nu hebben we veel over dingen. Maar als ze nu met een man op date zou gaan... Zo'n man kan het leuk, hè? Dat weet ze niet. Ja, ik bedoel, dat zou toch een beetje... Dan denk ik van, ja, wie zou dat gewoon? Nou, ik zou dan in dat geval gewoon het open zeggen. Van, vindt ze het goed als ik nog gaan betalen? Want ik vond het hartstikke leuk en ik zou dat echt leuk vinden om nu te betalen. Ja. Zo bijvoorbeeld. Ja, precies. Of misschien is het een andere defer. Of misschien zit deze over de rekening delen en dan lopen we de volgende keer wel bijvoorbeeld. Of ik zou het dan gewoon op tafel leggen. En niet van, ik hoop niet tot dat ik het opstaan en gewoon zeggen. Dat zou ik doen. Moet je het vuur tonen. Ja. Wie hebt zich dat gedaan met die dates? Ja, je was lang over de spiegel gestaan. Oh ja. Even mijn haar. Met de ene jong toen. Dus. Met meerdere. Nee, dat was ook allemaal op date geweest, ja. Bij de gouverneur, hè? Ja, dat was wel heel lang geleden. Veel ook, want ik heb met een date gehad. Hadden we nog meer tijd. Op de middag. Wel top inderdaad. Ja. Zinnig was een foto erin. Bij Il Baccaro. Il Baccaro. Met een strijd een trio date gehad. En toen is er nog iemand bij komen zitten, hè? Oké, maar toen overwacht, toen voorop stond het. Hadden we de wereld draaien. Hadden we eentjes gehad. Reuzenraad, draai maar door. Ja. We zien zelfs nog een keer met de zon van hem op date geweest. Hoe was je niet bij? Nee, hè? Langs de Maas. Even langs de Maas gezeten. Ja. Heet als een mam appen of pap of van een glaas beer mag. Is dat nog? En een radar. Dat is nu 6 jaar geleden. Nee. Zo gaat ja. Nee, dat klopt. 4 jaar geleden. Ja. Leuk. Ja, zeker. Jongens, ik denk dat het tijd is. Wat dan nog gedaan anders? Dat is ruim 10 uur. Nee, dat was het. De Maastrichtse 20 minuten zien we voorbij. Ja. En ik reageer op social media wat de ideale date van die gast. Ik ben nooit wie het Gerrit deed. Ja. Of niet? Of niet?
Stiegen des. Ja, Goed, precies. anders moeten we te veel gaan knippen. Tjus! Doei. Ciao.